ja. We zien de rommel, ja. En Ushi waterkant. En daar we zien, ja. We zien omgeving. Dit is naar omgeving. En dan wat mooie omgeving. Ja, we hebben plein. We refo daarbij. Heilige weg. En dat is Lukuja. Daar is een trieste beeld. Hoe taki regering is doen. Het kost niet zoveel geld. We zitten kijken verhoging ba. De rammel zijn mij teki nek de man trouweden ja zo verhogen president en de man trouweden doti. Tapa president. Tapengo mit darape, de paal de darape. Dan mi den taki a president ki so mooi beeld. Ja, want die zien no mooi waterkant zo mooi. Dat die wakakonja, dat is hier. A troep ja zo. Maar dat nasra na man, want dat we shitak ja zo. A overheid pot tot bakkie. Je den tot bakkie ja zo. En want dit dat we ook doen, moro para. Maar toch, de mij kies soetrowe. A rommel ja zo. Minister, Shang, saptak rokotranga, maar doan san ja zo. Doan san ja zo. Ik ben man trouwe doti, tapeng, ja, man skui, bakasi ja so bakasi ja skui tapu, ja, gomit ding, pedem busse parkeer drape, en trouwe doti, trouwe wet santi, ja, ulayanga santi wet santi na sanderij, trouwe wet santi ja presi ja so en dat is gewoon mooi. Pressie ook toe aan achterso. Het kost niet veel. Ja, je kan verhogen gewoon aan een wedstrijd. Je gaat die kas aan de rij. Je kunt trouwen ja zo. En dan een rommel die zie. Loopt ik salamano sa trouwen. Doti moro. Wat we zien wat maar bouwen of zo drapen. Ja, ja, als zo dieren in straat dan je ziet wat dofo drapen. Dat zou we zien. Maar verandering kan komen, zeer gemakkelijk en ook toe, ja zo, lukarile, ja, amtje ver van Sani, dus dat weer dan, herstellen Sani, ne kan sanje strafasi para maribo, we kan toeristen komen, ne kan precisor wat trafasi, ne kan precisor wat trafasi, ja, daarna zou we actie. Oké. Dit is een fight maar nou een advies. Nou een advies we geven. Het kan anders. En hoe trouwen dat die ja zo. Trouwen dat die. Putuang. Wan skui drape. Nek de man diki. De man diki. De man beer. De man saka stong. Man storting. Gomita liba. Draai gue zo. Nou, probleem los op. Oké.